Wij zijn de Jochtje Band. En wij hebben de droom. De muziek, ja, dat maakt me vrolijk. Ik vind het heel erg leuk. Hartstikke leuk. De Jochtje Band gaat over veel meer dan muziek. En dat je mensen die verdriet hebben omdat ze niet fijn in hun vel zitten, of dat ze heel ernstige ziekte hebben, die dan blij worden van onze muziek. Ja, daar doe ik zelf ook blij van. Hè. Jochtje Band is bij mij in mijn hart ook. Volgend jaar zijn wij jarig. Wat, ja? Volgend jaar staat de Jochtje Band 50 jaar. Nou, daar word je blij van. Ik hou wel van een feestje. Wij zijn mensen met een beperking en wij bestaan toch 50 jaar en dat willen wij toch heel groot gaan vieren. Onze droom is het mooiste concert ooit. Ja, sowieso een groot concert. Een hele grote zaal. Mijn droom is duizenden mensen. En een knalvijf. Gewoon echt dat het gewoon de dak eraf vliegt als wij spelen. In een heel bijzondere grote zaal. En het liefst natuurlijk in het Ziggo Dome. En ja, het liefst natuurlijk met bekende artiesten natuurlijk. Ja, dan word ik beroemd. Ik hoop wel dat Jan Smit ook meekomt. Ik ben een beetje verliefd. En wel eens over de artiest aan hun figuur. Of Hartwell of Afrojack. Heel speciaal publiek. Maxima Koningin Alexander. Nou, ik denk de mensen die heel belangrijk voor je zijn, die dan komen. Mijn vader en mijn moeder. Mijn zus. Nu willen we onze droom helemaal zelf organiseren. Het is een uitdaging. Dat is zeker een uitdaging. Ik hoop dat we ook met z'n allen trots kunnen zijn dat we dit voor elkaar hebben gekregen. Nou, heel veel mensen denken heel vaak, die mensen met een beperking, dat ze niks kunnen. En dan word je toch heel anders naar je gekeken. Want er is volgens mij in de geen wereld zo bent als we tot wij zijn. Ons mooiste concert ooit. Een beetje hulp kunnen we toch wel gebruiken. Het moet één keer heel goed gedaan worden. Het zal wel heel wat geld kosten, maar er moeten maar sponsors worden gevonden die dat kunnen betalen. Ja, feestje! Dat voel je in je hart. Dat we juichen en klappen en gewoon ons uit het dak gaan en zo. Doe jij mee met onze droom?